Wel. Vandaag September de 8e. Sehr schöne Dag buiten. Dat zal vandaag 16 graden warm worden. En we hebben buiten alles bezorgd wat er fehlt, meegebracht. Ter de witte zelf nu rijdt zo maar. En we hebben nog een deel jalapeños gekregen. En wat hier weet nog wat jalapeños hebben. Je weet niet wat je met die wil. Ik wil je in 2 weken wijzen wat die met die doen. We hebben zeer goede vrienden die weer in veel zin op de eigen lood. En die hadden zeer fijne eigenleide Jalapeño pickles. Die brengt niet eigen kerkt. En die kan je dan bloß am e-shop haben. En die holen wat 6 Monate ver. En dan haal je enige lang uit. Dan doe je nog wat jalapeños drehen in de machine. En wanneer je niet de machine hebt, dan kijk je aan de bak doen. Van ongeveer 134 graden Fahrenheit. Dan je de Jalapeños 2 snijden, den stengel af, de afworsten dan die aan 4 snijden, ik dan met zoetig top. En ik wil je nu wijzen wat er zit, wanneer je gedreigd zijn en de andere jalapeños wat we met die worden doen. Oké. Dus dit zijn de jalapeños eerst. En dan is dit zit er wat is gedreigd gaan, kijk dan maar. Kijk er hier. Die zijn zo dreig, die bereiken zo fijn twee. En wat alles wat ik doe, is ik neem de jalapeños, ik is eenmaal naar half, naar waar ze staat. En dan doe ik de drehen, zodat hier about 20 stunden. Ik wil je nu weten wat we het nächste woord moeten doen. Oké, daar wat we nou worden doen, is dan nemen we de gedreide peperschoten. En dan doen we de blender nemen. En dat is een beetje gespeeld, je wil die niet plus switchen. Du bloß einmal die eerste 3 knipsen, du einmal een beetje hand drehen, en dat een beetje dicht dat. En dan, wie wil dat niet te schrikkelijk fijn, want je dat wel een zeer fijn als pulver hebben, dan doe je een beetje länger. Wie leggen dat een klein beetje grover. En dan, nu kijk je mal, dat zou er nog een pizza napstrijden, ergens voor. En dat wil je vlug aan de garage doen, waar je kleine kinderraam hebben, even grote mensen die maken. Er nur hosten, dat geeft er nur een stortje laag waar dat is. So. Emma gaan. En dan wordt het alles gestart en dan wil ik je wijzen wat we dan worden doen. Oké, hier hebben we dan een glasje plus de reine jalapeño pulver. En hier hebben we even een koffel ook pulver. En dat wordt een klein beetje anders adderen. En wat immer je gelooft, de schijn smaakt, doe je dat. We worden van ongeveer van een halve naar 3/4 theelepel paprika mank. En van ongeveer een halve theelepel chesnikpulver, garlic powder. Hier hebben we nog sippelpulver. Van ongeveer ook een halve theelepel. En nog een kleiner beetje grobe peper waar je gaan. Zo. En ik dacht, ik wil nog een klein beetje oregano maken. We nog maar vielleicht een beetje menulen gaan, dat we dat doen. Maar dat ga je te ijs voor brengen. En dan doen we nog een klein beetje patatseil maken. Oh, goed genoeg. Van ongeveer alles. Dan riech je dit fijn uit. En dan schrijf je erop, aan dat glasje wat alles maakt is. Dat ga je ijs voor brengen. Want je hebt alles klein, maar wat onder de schijf maakt je daar. Zo, nu hebben we 1 plus de reine pulver. En hier hebben we dan al zo'n spijtjes gemaakt. Zo. We hebben een smak glasje nemen en dan houdt dat lang ver wat niks te doen. Oké, hier heb ik dat dan opgeschreven, dat grove geschrauwde jalapeño pulver. En alle spijtjes wat ik te maken heb. Hier is ingredients voor de jalapeño powder. Oké, nu had ik je gewezen wou peperschoten drehen en die voorbereiden. En nu had ik je gewezen wou waar e-shop pickles maken met jalapeños. Fridge Jalapeño pickles. Guck die gleich noch. Okay, hier haben wir unsere Jalapeños, alle an Stängel aufgeschnitten, aufgewaschen. Und nu werden die alle in sehr dünne Scheiben geschnitten, vielleicht ein Achtel dick. We're gonna cut up all the Jalapeños now. Und dann werden wir das haben, wir werden die Tal, wir haben hier 8 Köffel hat ich gebeten. 8 cups of cut up Jalapeño slices. En daar wordt het even geaddeerd om de kerken. En we worden nog een sippel door maken. Eentje down, eentje down niet. Maar we worden, dat smaakt gewöhnlich helemaal een beetje beter geloof ik. Maar immer aan, dat is een nate sippel. Worden die bloos in nate stremeltjes snijden. Krijg zo staat. En we willen niet dat chesnik vergeten. We hebben hier 16 chesnik, waar die alle plat raken. En
Je hebt een beetje meer Geschmack waren die Kerken dat. Oké, het nächste wat we wel doen is wat we aan den bruin uitmaken. En dan doen we Erik. We worden 2 kuffel Erik te maken, witte Erik. En dan worden we krak zoveel water doen. 2 kuffel water. Dat is krak op een half. En het nächste wat we worden doen is dat we den suiker doen. Dat zijn 4 eetlepel suiker. En 2 eetlepel zout. En dan worden we door nog 1 loerbeerblaad nemen, 1 bay leaf. En dan wordt het gezet aanbreken. En dan willen we dat te kerken brengen. En dan worden we het chestnut door nog maken. Dan add die garlic. Ja, nu staat het eruit om te kerken brengen. Wow, daar willen we 4 maken. En daar willen we dat dijkbroden. En dan heb je al gereed, waar het zout en suiker er al verdijft is. Daar willen we dat wat een kerken brengen. Nou, wat klapstrietjes met Tilda dat kerkt. Nu hebben we dat Erik wordt aan kerken. En daar worden de jalapeños te maken. En die sippelen ook. En dan wordt dat dichtrijden. Krak zo. En dan worden we dat afdraaien. En dan worden we dat voor 8 minuten zitten laten. Gonna let it sit for 8 minutes. Ja, nu zijn die 8 minuten om. Nu wordt het alles in gläsertjes snijden. En dan wordt dat juice, dat saft er nog neerjuiten en dan zijn die ruid. Oké, wat leuk je dat eerst kost schrikkelijk veel arbeid. Nu wordt in de hola dat saft er neerschapen, ganz bij boven, dat Erik water. En wanneer we dat eens gaan, dan laten we die afteilen, wie daar wat zorgen dat we die wel aankijken. Die bloos laten afteilen. En dan gaan we de schrijven erop. En dan am ijs opzetten. En dan halen we van stuk 6 maanden ver. Door kijken, maar daar hebben we 4 meest halfliterige gläsertjes. En ergens een tijd gaan we een stuk dash zetten en dan gaan we eten. Wat leuk je daarvan? Ik hoop je interesseert dat. Ja, nu heb je dat alle opgeschreven wat we gebruiken om de ishop pickles jalapeños maken. En dat smaakt zeer schijn. So, ik hoop die gleichen dort.